Heiden en mem met baan op het plein van Oude Bildziel. Het squalbestuur had zorgen voor genoeg vaste en vervangende leerkrachten, zodat het onderwijs toch weer plak vinden kan. Sorry, ik weet niet zo heel veel hoor. Goeie, ben je blij dat de squallen weer hier mis? Ja, zeker. Maar Ja? verder geen commentaar. Ja? Maar wel blij dat de banders en de squallen Ja, kennen? hartstikke mooi. Ja. De zaak lijkt tierengevoelig, dat blijkt wel. Wat er krijgt aan de hand is, dat zij het nimmen loert op. Het liep een botsing tussen christelijke en iepenbieren culturen op de gearworkingskwallen voor de invulling van het onderwijs. Feit is dat de squallen weer iepen is, maar ook dat er twaarspjald is tussen ouders. En een tal onderwijzers zie ik tussen zit vanwege de gang van zaken. Het voortgaan van een van de juffen, wolles net vrijwillig, dat weer de drip die de Amer oerin die. Dan ben ik meestal beschadigen en dan ben ik alleen maar verliezers. Maar we hebben juist die jongen goed, elkaar even in eigen jongen van wij willen er maken verder en we zullen wat van maatje matten, maar we willen het echt graag. Justrion had het squalbestuur een emotioneel peteerhoorn mee, onder andere de verontreste ouders. Die een rol eerst keer in een onderzoek en willen dat de juf in kwestie waarom komt. Op beide zaken zijn we niet tot overeenstemming kunnen komen met de Raad van Bestuur. De lijn ben wel heel helder. Het bestuur die communiceert met de MR en met ouders in het binnen en de leraren. Gisteravond is een van de leden van de medezeggenschapsraad opgestapt. En dat betekent dat de medezeggenschapsraad op dit moment niet functioneel is. Wij zien een keer op squallen, we verrijst en we hebben vertrouwen in dat de mensen die werken die dat wel oppakken kunnen. De oplossing van het scale had die het nodig. De roep om een onafhankelijk bemiddelende partij, liek als de gemeente, werd hield dit loerder. Nou ja, in formele zin hoeven ze dat dan misschien niet te doen. Maar ze hebben er alle belang bij dat er rust weer terugkomt in Oudeziel. Wethouder Nel Haarsma van de gemeente Het Beeld liet weten dat ze voor eerst geen aanleiding zocht aan bij het scale te bemoeien.